Heren, hartelijk dank voor deze prachtige opening. Ik dacht heel even dat het de admiraliteitsjonkers waren, maar ik zie inmiddels dat het absoluut de jongens binnen, gezien de gemiddelde leeftijd. Ja, het had gekund, het had gekund. De opening van de admiraliteitsdagen, dames en heren. Hier op de Halve Maanspoortbrug, van harte welkom. We gaan vandaag een heel mooi en belangrijk monument onthullen. Dat komt allemaal door één persoon die in Londen in een bibliotheek in één keer een lied vond. Een lied vond dat over de zeerovers ging, over de admiraliteit. Over de mannen die hier werden gevangen op de Waddenzee door de admiraliteit van Dokkum. En mannen die hier in deze moordstad opgehangen werden. We zijn nu weer een stukje geschiedenisrijker en bewuster van die geschiedenis. En dat gaan we vandaag eren met een onthulling van een mooi kunstwerk. Maar we hebben ook de stadsschutterij uit Sloten uitgenodigd om het kanon weer in gebruik te brengen. Ja, het kanon wat hierachter staat, achter het Chanticoor, dat wordt zometeen in gebruik genomen voor het eerst sinds de 80-jarige oorlog. Ja, dat is heel spannend. We zijn ontzettend benieuwd hoe dat gaat klinken. Helemaal naar binnen.